tegen mijn vrouw. Dankjewel. Dankjewel. Leuk, dankjewel. Doe nou eens even rustig. Doe even rustig. Oh, dames en heren, leuk dat jullie kijken. Leuk dat jullie kijken. Vooral de mensen in Venlo, waar ik op 20 mei mijn show op een bedje van rucola speel. En dat is een gekke show, want ik speel vanavond in Valkenswaard. En de mensen zijn door het dolle heen. Doe nou eens even rustig. Ze houden me gewoon niet op, ze houden niet op. Ik speel vanavond in Valkenswaard. Het is helemaal uitverkocht. Ik laat even het uitzinnige publiek zien. Hier zijn ze. Woe! En hier speel ik dus mijn show die ik op 20 mei bij jullie in de Maaspoort speel. Kijk, dit is mijn decor, dit ben ik. Ik ben super fit en afgetraind voor deze show. Hij valt bijna om. En het grappige is, mensen vragen mij wel eens van... Max, doe nou even. Mensen vragen mij wel eens van... Max, hoe kom je nou zo fit en hoe kom je nou zo sterk? Dan leg ik altijd uit dat ik elke dag zo'n flesje Optimal drink. En... het leuke daarvan is dat het helemaal suikervrij is. Ik ken het niet, het stond in mijn kleedkamer. Ik moet maar eens proberen. Allerlei lekkere smaken. Dus aardbei framboos. Maar limoencactus is mijn persoonlijke favoriet. Nou, ik moet weer gaan beginnen, want de mensen hier zijn zo uitzinnig dat je gewoon... Ja, nou, zijn we rustig. Ze komen nu bijna het podium op. Mevrouw, blijf van mijn jasje. Blijf van mijn jasje. Oh, nou, dames en heren, kom kijken in Venlo. Het is te gek op een bedje van rucola. Oh, fuck, hij stond...